Zal ik eens een geheimje verklappen? Iedereen weet hoe je plat kunt verbeteren. Nou, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Daar moet je meer van hebben. Maar er zijn natuurlijk verschillende manieren waarop je dat kunt doen. En volgens mij kun je aan een beetje plat. Dus daar heb je de helft al won. En woon je ook in een omgeving waar het plat veel gebruikt wordt. En daar zit ook een grote kans. Ten eerste moet je natuurlijk aan uw omgeving duidelijk maken van hey, kan je het meer plat met me? Want ik wil dat gerne leren, ik wil dat verbeteren. Help er me met. Nummer 2, zorg dus ook dat je met de oren los naar buiten gaat. Dat je oplet hoe het leu dingen zingt. En herhaalt die ook voor jezelf. Schrijf ze op, als je ook niet in de gelegenheid zit om hardop te kunnen, maar gaat uitspraken herhalen. Gaat bepaalde woorden herhalen. Maak een notitie van hoe dingen, hoe de druk wordt. En gaat daar zelf ook mee aan het oefenen, aan het spelen. Kun ook met je rondhoren, moet dat in een andere stijl geven. Misschien zit er wat moois tussen bij elkaar gebruiken. En misschien kun je dat dan maar umbugen naar hoe een accent. Er zit natuurlijk overal in het Nederlandse gebied dialectgroepen. En je hebt de Kring voor de Twentse Spraken. Je hebt de Stichting Achterhoek en Liemers. Meestal oudere kan het ook niet helpen. Maar die zijn wel heel blij dat ze erbij weer komen. Of begint zelfs zo'n groep. Nog een tip, laat u niet in de kop drinken. Er zit heel wat leu, dit heel gatekeeper-achtig de sprake probeert puur te holen en te zeggen van I zingt dat niet goed en het moet zus en zo. Maar I als niet spreker kun het nog niet perfect. Maakt volle fouten, geef niks, gewoon vandaan door en zorg dat je iedere keer een klein trekje beter gaat. Je kunt natuurlijk ook op de Neder-Saksische Wikipedia kijken op hoe een dialect nds-nl.wikipedia.org. En schrijf daar ook met, want dan leer je direct inschrijven en de sprake inzetten. En dat geeft u de tijd om de heilige oude na te denken, zonder dat iemand erbij zit en zit te zeggen van, dat zeg ik niet goed. Als je nu meer plat in uw dagelijkse leven wilt inbouwen en je weet dat meer huren, dan kun je terecht op verschillende podcasts. Weltspraken podcasts steekt gewoon op YouTube en op Spotify. Wat dat dan? Dat is een echte Riesische podcast. 64 uur aan lekker nullen en lekker ouwen. Dan is er natuurlijk nog de podcast van de Neder-Saksen. In Drenthe hebben ze Praat Drents met mij. En volgens mij zitten ouwen Paul in Duitsland ook verschillende podcasts. Hoe je platte input vandaan kunt halen. Zal ik eens een geheimje verklappen. Tot mijn 19 kan je ik ook niet plat. Ik hoorde het wel altijd als klein jongen, was het overal om me heen. Mijn vader en moeder met elkaar, met de familie, op de straten, alle nabers, iedereen die plat. Alleen Wille zelf moet dat niet doen. Later, toen ik 19 was, toen was ik mijn kerel en toen zei ik van, wat nou onzin, kan je gewoon normaal met me. Dat kan je ook in toes doen en zingt gewoon, kan je plat met me. Nu nog een bonus tip, er is een Discord voor platsprekers. Daar zitten allemaal jonge gasten bij elkaar en die hebt hele dagen contact in plat. Alle soorten plat, maakt niet uit hoe Duitsland, Twente, Achterhoek, Salland, Groningen zit ertussen. Er zit zelfs leur uit Amerika, de Mennonieten die zitten ertussen. Er zitten een paar Brazilianen bij, want die kun je ook plat. Dus kijk op de Discord.